De nacht voor Oudjaarsdag begint onrustig in Noordoost-Friesland. Brandjes in Blijen, een samenkomstverbod in Verwerd en de ME's die paraat in Anjem. Die peerbrandjes, daar zit, dat ken natuurlijk net, maar er zit net volle kweer in. En we proberen dat in de gaten te houden. En op het moment dat het wat gevaarlijker wordt, dan treden we op. En dat heb ik dienend in Wierum en in Blijen. En zo proberen we de kerk wat in het midden te houden. Maar aan de ene kant romt het hier aan dat de mensen even uit de baan springen willen. Maar aan de andere kant maar we natuurlijk wel op een veiligheid denken. En daardoor we geen concessies aan. De waarvoorssissings voor Oudjaarsjoen joggen er min uit. Vreugdevuren in de regio moesten verpleegd worden. En moesten al petit in de midden onderstutsen worden. Ja, jammer, maar dat was ook weer gezellig. En wat donker is, hadden we iets meer sfeer, maar nu is de sfeer en dan ligt het goed. De jongere jeugd is vooral meer aanwezig. We proberen naar je jongerenlijn weer op te leiden naar van hier. Dus nee, ik denk dat het wel een slag is. Ja, tot nu is het knap slagen. Ja. Ik ben altijd blij dat wij voorbij is, haast al. Ik vind het net volle on. Ik vind het fijn dat de mensen een hele mooie joen hebben. Dat gun ik zich van hetten. Maar ja, het gaat niet alleen om mij, het gaat om al die helpverleners. De mensen van de boetendienst, de polities, de brandwachten, vrijwilligers. Ja, al die mensen is hun Oudjaarsjoen zit in het teken van het helpen van oren. En op zich is dat goed dat ze dat doen, maar aan de andere kant is het schande dat ze mat. Wat verwacht je zelfs van Joen? Nou ja, van de Joen wordt het flink meer waar. Dus werd de rust generaal winter hebben wij misschien politieman Stwarm van de Joen om ons te helpen. Aan de andere kant hoop ik wel gewoon dat het veilig gebeurt en dat mensen gewoon een gezellig Joen hebben aan elkaar. Even knallen aan elkaar, niks mis mooi, maar hoor het gezellig voor Elsen hier.